Het Simmerblomke. Ik ben onderwijs naar de familie Boersma in Wetses, want die ben opnieuw voor een simmerblomke terug Annie Braaksma. Zij helpen haar met al je dingen en wat voor dingen dat precies binnen, dat zullen we even jaren. Dus ik zal gauw zien als ze thuis binnen, want ik wil ze heel graag verrassen met zo'n heel mooi boeketje van Yildiz Bloemenboutique uit de Westerheen. Tjure, hier is het door. Nou, dan maak maar even een belje. Even omdraaien. Goeie. Verrassing. Ja, dat is oké. Je bent mevrouw Boersma? Ja, dat klopt. Nou, dan ben wij helemaal aan het goede adres. Ik heb een hele mooie bosje bloemen voor jou en voor jouw man. Ja, En jouw man ook thuis? ja maar die binnen. Zurg, alsjeblieft. Prachtig Ah, goeie. mooi. Je Goeiedag. bent meneer Boersma ook al. Waar je dit voor? Ja, iemand die had jou opjoeg voor dit mooie simmerblomke. Heb je enig idee waar dat wezen kan? Zo net weten, nee, weer net. Nou, het iemand en die had dus verteld dat hij hem een hele prutte van had deugen. Het is een vrouw. Annie. Helemaal goed, ja. Nou, dat zag wel weer veranderd. Dat is toch mooi. Je wordt er helemaal emotioneel van. Ja. Prachtig mooi. Wat is jouw baan met Annie? Ja, Nou, van En hoe- Tjerke. ja, het kerken bij kwamen ze toen naar in en toen kwamen ze buiten de bank te zitten. Nou, en dat contact is al niet bleuren. En heel goed. Ja. Want wat doe je maar hier van elkaar dan? Nou, Champer doet het ook. Ja, mijn vrouw doet het altijd. Hè? Dat... Nou ja, het gaat nog heel goed met haar, maar ze had heel mindere tijd gehad. Ja. En toen ben we er voor haar en nou is dat een warme vriendschap is ontstaan. Ja, en dat is ook glowend. Dat is toch hartstikke mooi. Ja, dat is dit. Ja, dus dan wil je hem toch even bedanken voor alles wat je hem van haar dienen hebt, maar dit mooie blanke. Ja, nou geweldig. Ja. Ik ben er stil van. Ja, wie je uiteindelijk van, want gisteren heb ik al bloemen kringen van haar en van de morgen hebben we een plaat voor u zoon. Nou, dat is dan wat ze van u dan kennen. Hè? Dat vind ik prachtig. Ja. Heel mooi. Nou, ik zou zeggen, geniet ervan. Ja, Zet door. jou een Dankjewel. mooi plakje. Ja. Kom op leer. Wist ook iemand die wel een simmerblomke verzinnen? Jou het on u stroch. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.